Edward Belfort van de ABOP heeft gisteren tijdens zijn spreekbeurt in de Nationale Assemblée het Openbaar Ministerie ter discussie gesteld. Hij haalde enkele opmerkelijke zaken aan. Zo is er volgens hem vanaf de onafhankelijkheid nog nooit zoveel cocaïne uit Suriname verscheept als tussen juli 2020 tot en met heden. Ik ga u iets zeggen en ik krijg veel informatie. Heel veel. Maar ik doe alsof ik vele dingen niet weet. Ik kom uit KPS en ik ben goed opgeleid door buitenlanders. Ook hier door instructeurs hier. Goed opgeleid. Ook door die agents ben ik opgeleid. Ik weet waarover ik praat. Dan kijk ik naar die dingen en veel informaties bereiken mij. Soms voordat in de media is gekomen. Maar je hebt geleerd dat ik niks. Lukken gewoon. Voorzitter, een pedofiel dat aangehouden was, is in vrijheid gesteld. Ik vraag via u, hoe kan dat, voorzitter, of het waar is? De zaak liep nog, gedagvaard om vorig jaar mei te verschijnen voor de kantonrechter. Nadat er gezeten is geworden door die informatie, of het waar is, waarnemend PG, de president en de verdachte, komt er daarna een intrekkingsdagvaarding, voorzitter. En de zaak is afgedaan. Ik praat over een zeer ernstig misdrijf. Voorzitter, de minister van Justitie is hier. Ik ga via u vragen, voorzitter, hoe het kan dat een voormalig officier van Justitie vlak hier aan de Arrestraat was parket en jeugdzaken was aan de Gemeenelandsweg en de jeugdige arrestanten werden met de bus aangevoerd hier. En die bewuste officier toen pleegde hier op parket ontuchtige handelingen met de jeugdige mannelijke verdachte, voorzitter. De zaak is ten oor gekomen van de toenmalige PG. Verhoren zijn afgenomen, dossier is opgemaakt, voorzitter. En betrokkenen is afgelost van het Openbaar Ministerie. Dan vraag ik mij af, voorzitter, hoe het kan dat zo'n persoon benoemd wordt tot directeur operaties op het ministerie van Justitie en Politie, voorzitter. Waaronder KPS resorteert, voorzitter. KPS, de politieambtenaren die toen betrokkenen hebben verhoord. En we zien bevorderingen, meneer spelt epauletten op. Met die vingers waarmee hij aan die jeugdige zat, voorzitter. Hoe is het mogelijk, voorzitter? Minister, via u, voorzitter. Hoe is dat mogelijk? Onder directeur operaties bij Justitie, KPS, KPA, BBS, KBS, brandweer, valt onder die bordeer. Leven wij in een omgekeerde wereld, voorzitter? Voorzitter, wanneer ik hier praat, dan heb ik niets te maken met niemand. Het deert mij niet wat ze zeggen. Ik kom met feiten. Voorzitter, verder, Justitie nog, voorzitter, is zo lang terug, vorig jaar, onder directeur Algemeen Beheer, luistert u goed, voorzitter, frommelt met brandstofbonnen vlak hier. En de minister weet het. Duizenden liters brandstof, dus meneer is onder directeur Algemeen Beheer, heeft een dienstvoertuig ter beschikking
Ik praat over feiten. Frommelt met brandstofbonnen. En gaat met zijn eigen privévoertuig tanken op Geerfleet. Duizenden liters brandstof. Ik heb mij laten vertellen dat een aantal dienstvoertuigen van de politie een hele maand met die brandstof zou kunnen surveilleren. En de zaak komt ter oren van de minister. Rapport wordt gemaakt. De minister laat betrokkenen komen. Wat mij ter oren is gekomen. Wat gebeurt er op justitie dat ik niet ga weten? En wat gebeurt er? De zaak wordt onder het tapijt geschoven. En ik zie meneer hier huppelen in het parlement. Ik heb hem toen gevraagd, hoe is dat? En hij probeerde een ander verhaal op na te houden. Ik zeg, nee, mis Sabatori. Ik ga naar huis en meneer heeft het lef om mij te bellen nog om te zeggen, Anosasande. En onder directeur algemeen beheer, voorzitter. En die meneer is hier, ik geloof wetgeving of zo. Ik zie hem stukken hier brengen voor. Hoe is dat mogelijk, voorzitter? En heel justitie weet dat. Dus bepaalde mensen worden hand boven het hoofd gehouden, ergens anders geplaatst en case is closed. De staat is benadeeld, voorzitter. Maar via u, hoe is het mogelijk dat bij SLM, ik praat over feiten, hè? Niet over gehoord. Want anders hoef je niet te zeggen. De case van een zogenaamde adviseur daar, ene PB. Waarbij meneer heeft gepoogd te vluchten. Het Openbaar Ministerie heeft zijn paspoort, zijn reisdocument in beslag genomen. En wat schetst mijn verbazing? Enkele weken daarna is die meneer toch gevlucht. De haan was al eerder vertrokken. Voorzitter, en al deze dingen, de gemeenschap ziet dat, de jeugd ziet dat. Mensen die op ons hebben gestemd zien dat. En daarom hebben ze geen geloof meer in eigenlijk politici. Hoe kan dat, voorzitter? Voorzitter, via u nog, ik ga ook zeggen, meneer Spara, voorzitter, meneer Spang. EBS is doorgelegd door een bedrijf, voorzitter. De zaak is een onderzoek bij het Openbaar Ministerie. Betrokkenen zijn reisdocument is in beslag genomen. En juist betrokkenen wordt directeur daarvoor. Voorzitter, hoe is dat mogelijk? Daarom heeft de gemeenschap geen geloof meer in politici. We zouden het anders doen. En zo kun je nog doorgaan een aantal zaken vanaf 2020 tot nu. Voorzitter, vanaf de onafhankelijkheid tot en met 16 juli 2020 is er nimmer zoveel cocaïne uit Suriname verscheept dan vanaf 16 juli 2020 tot heden, voorzitter. En bijna alle werelddelen is cocaïne vanuit Suriname al verscheept geworden. En wat is het beleid van het Openbaar Ministerie ten aanzien van wetverdovende middelen? Wat bij mijn bevrienden opwekt, we zien, vliegtuig wordt opgeblazen, explosieven worden in de grond gezet en men zegt, men heeft die vliegvelden, illegale vliegvelden, onklaar gemaakt. Voorzitter, ik zat bij de drugsbestrijding. En ik weet, vandaag heb je daar een krater geschoten. Binnen enkele uren is het weer dichtgemaakt. Wat is het beleid van justitie, zeker het Openbaar Ministerie, naar de drugsbestrijding toe? Voorzitter, ik hou me hard vast. Denkt u dat de Amerikanen niet weten wat er gaande is in Suriname, voorzitter? DEA, denkt u dat ze geen interesse hebben in de bewegingen in Suriname? En de wereld kijkt en Suriname zakt verder weg.
Belfort ging ook in op de kwestie waarbij vicepresident Ronnie Brunswijk afgelopen weekend heeft aangegeven tijdens een politieke campagne dat Joel Martinez, meer bekend als Bordo, die zowel nationaal als internationaal wordt opgespoord, terugkomt en dat Atori is City. We moeten niet grappen met deze zaken. En Amerika kijkt naar ons, Europa kijkt naar ons, voorzitter. Wat doet Suriname hiermee? En we horen de VP over betrokkenen dingen. Dus, ik weet het niet hoor, voorzitter, maar ik stond perplex. Voorzitter, ik vraag via u. Eigenlijk moet ik morgen naar de rechtszaal gaan. Omdat morgen de zaak dient, voorzitter. Ik zat 15 jaar in de strafzitting. Om te weten, om te kijken of werkelijk Sun City. Dit zijn ernstige misdrijven. We moeten eigenlijk Charles Montesquieu, de geestesvader van de trias politica, heeft de scheiding der machten duidelijk aangegeven. De wetgevende, de uitvoerende en de rechterlijke macht. De uitvoerende macht kan niet op die stoel gaan zitten van de rechterlijke macht, voorzitter. Wij zijn de wetgevende macht. En ik moet hier mijn beurt vervullen, maar... Meneer Taki, voorzitter. Maar meneer Spang, het volk ziet, het volk hoort.